mijn neef. Wat is het? Gaat het? Altijd goed. Wat zeg je? Stel hem les. Stel een les. Kom je maar skipjes af. Maar hij twee vroeger samen is, hoe je aan je les tegen vervelen. Niet Freddy. Kom je gewoon skipjes af en skipjes dat is het uit Korea en Ja, andere. maar dat is Hoeveel is je zo? Want ik heb je recht draaien. Alsjeblieft, Bras. Alsjeblieft, draai even mee recht. Nou, ik ben niet Zie je, keer zo ook, je draait zelf recht. Of je wordt weggedraaid. Ik dacht even dus aan vandaag zijn voor mijn pampers. Ik zie jullie wel. Als net is. Sis. Zie je wel bij je teksten?
mijn neef. Dat is het. Ga net. Altijd goed. Wat zeg je? Stel een les. Stefan, les. Kom je maar skipjes af. Maar hij twee vrouwen samen is, word je aan je les niet vervelen. Freddy. Kun je gewoon skipjes over geschiedenis dat is uit de Korea en Ja, andere. maar dat is duidelijk. Hoeveel is je zo? Ja, ik heb opgericht. Want ik ga voor recht draaien. Alsjeblieft, alsjeblieft, Bras. Nee. Alsjeblieft, draai voor mij recht. Nee, nou, ben niet van Zie je een keer zo op, je draait zelf recht. Of je wordt recht gedraaid. Guys, even this a production of my pelvis. Actually getting the... Nee, sis. Sis. Zie je nou, ben je